Ja, Oosterhout, wat er vandaag weer uitgebroed? Nou, ja, we zitten wat beetje te griemen. Ik heb een tekening opgevraagd van het Zaailand, of van het Wilhelminaplein in Leeuwarden. En daar zitten ze altijd over te steggelen wat daar nou gebeuren moet. En ze krijgen dat maar niet klaar. En toen dacht ik van, nou, dat ei dat moet dus licht worden. Dat moeten ze het... ja, hoe ik erop kom, weet ik ook niet. En toen was ik een ei aan het bakken. En toen zei ik, kijk, toen zag ik dat ei, hier de foto van het ei, dat ik bakt. En ik kijk hier nog een foto van het ei. En toen dacht ik van, nou, dat ei dat moet... En dan even schetsen. Kijk, en ik denk van, als we daar nou... Het saai, ja, hoe ik erop kom, weet ik niet. Maar ik vond het wel mooi, zo'n beeld. Zo'n witte vlek met zo'n oranje-gele dooier erin. Nou, dan kun je ze... Het Zaailand zit, of Wilhelminaplein, hier het ronde gebouw, hier het gerechtsgebouw. En kijk, hier moet wat gebeuren. Hier hebben ze het steeds over. Hier moet wat gebeuren. Maar ze raken dat ei maar niet kwijt. Dus ik denk dat we daar maar eens een keer wat eieren neerleggen moeten. Dat ze dan, misschien dat ze wat wakker skudt of ze... Het is iets stoers, het is iets eigentijds, het is groot, het trekt de aandacht. Het is een statement van een kunstenaar in dit geval. En daar moet je volgens mij ook niet altijd heel erg lang over nadenken. Dat spreekt je aan of niet? Het sprak me aan. Nog dezelfde jongen zit het drok les in het stadskantoor. Hoe het draaiboek van de peerske, maar het al je kleerwijzen. Kunnen we daar nu concreet neerzetten donderdag 3 uur? Nee, want wij weten namelijk nog niet of we inderdaad maandag gaan spuiten. Of dat het dinsdag wordt, of... Nou ja, afhankelijk van het weer. maar laat dit maar even open. Laat me mooi open. Okay. Er is nog haast bij, want op 5 dagen moet u thuis zetten worden met het pleesten van het kunstwerk. In Esterwoude worden de beelden in zo'n hasten kleermaken en verven. Familie en vrienden worden optrommelen om het werk kleer te krijgen. Kijk, net zoals hier ook. Hier zit iets meer dan daar. Er zit een klein beeldje, maar dat zie je straks niet meer. Nee. Dat hebben sommige kippen hebben dat. Hoe dik is die laag? 4, 5 mm? Ja, zeker. Ja? Ja. Nog dezelfde middag is Hofstra naar Maassluis rijden. Met de djerren makken worden om te zien dat alles goed gaat en vooral hoe het de kleur giel uitvalt. Zo, oh! Ja, dit is goed. Ja? Ja. Kijk, en hier. Zo dicht mogelijk langs heen? Ja, raakt die elkaar net niet. Wit, hè, Simon? Wit. Ja. Om zo min mogelijk de aandacht te lokken, worden de contouren van de aaien uitzetten op een snuite moorn. En dan wordt ik duidelijk dat het waar net bij zit. De vooruitzichten binnen te min. We kunnen het verven worden en het project wordt stilijn. 2 dagen later komen de giele dooiers in Ljouwert die het opslaan worden want het waar beter wordt. In de weken die erop volgen is het Zaailand weer volop in het nijs. De plannen voor de parkeerkelder vallen volle duur eruit. Ja, dat heeft vooral te maken met de komst van het Nieuw Fries Museum, hier ook op het Zaailand. Nou, het plein is daar onderdeel van, maar het kunstwerk als zodanig staat daar los van. Want dit plein is natuurlijk het meest bekende centrale plein in de stad. En dat is bij uitstek de plek waar je dit soort van pleinkunst kunt realiseren. Ik ben heel blij, maar uw partij heeft wel tegengestemd, hè? Oh, maar dat gaat weer over het Nieuw Fries Museum. Ik denk dat mijn partij hier heel erg blij mee is. Oh, kijk eens. Oh, dit is leuk. Wauw. Dat dit allemaal mijn schuld is. Dat je zo wat net Dit is precies zoals ik het op tekening had staan. Maar toch, als dan hier weer staat, dan... Kijk, die fietser die daar gaat. Kijk, als het in het computer gaat, gaat er niet zo'n fietserke langs, hè? Kijk, weer fietserke erover. Ja. Tjo.